Een Limburgse avond op Jumping Indoor Maastricht. Klinkt gezellig en dat was het ook. 3 teams, aangevoerd door Limburgse topruiters, gingen een leuke strijd aan met elkaar. Nee, dat is super leuk om te doen. Vooral voor de Limburgse supporters op de tribune en de mensen die komen kijken. Topruiters Matthijs en Leopold van Asten genieten van het nieuwe Limburgse concept. Ze zijn de kopmannen van hun team dat aangevuld is met regionale ruiters en Amazones. Mans en Mel Thijssen zijn van het andere team. Ze hebben deze week al wat plaagstootjes uitgedeeld aan hun collega's. Ja, we hebben al een beetje onderlinge strijd gehad, maar we houden het vriendelijk. En de beste wint uiteindelijk. Wat was die onderlinge strijd dan een beetje? Ja, elkaar een klein beetje opnaaien natuurlijk. Ja, we vinden het leuk als het goed gaat, maar dus, aan het eind van de lied is dit gewoon een beetje een showrubriek en voor de leuk. En jullie staan ook nog bovenaan. Ja, ik hoop dat het zo blijft. Ik heb mijn best gedaan. Springruiters en nu staan de dressuurruiters en de manegeruiters. Voor de internationale toppers is het leuk. Voor Romee Neefs uit Helden is het spannend. Haar trainer geeft haar de laatste aanwijzingen. Probeer vooral een beetje op het gemak te stellen. Dat ze gewoon, vandaag kan je paard niks meer leren. Je moet gewoon laten zien wat je tot nu toe geleerd hebt. Vooral proberen dat hij een beetje met vertrouwen de ring in gaat. Maar dan, vlak voordat Romee met haar paard O'Jenny de ring in moet, is er een probleem. En geen klein. Het paard trapt zich nog de laatste een minuut voordat hij binnen moet een ijs eraf. Dus hij moet het erbij in de schoen doen. Maar dat weet niemand, behalve Romee en haar paard. Haar vuurdoop op het gym, voor volle tribunes, verloopt voor de rest soepel. Door de spanning is het ook allemaal een beetje iets minder waar we op getraind hebben, maar ik ben wel alsnog heel erg tevreden. Het is wel leuk hè, om hier in de bak te staan. Ja, zeker. Dat is echt heel leuk. Ook voor het paard kan hij ook veel leren ervan. Dus dat is zeker wel een leuke ervaring, ja.